Dit was november. Er was weer een stikstofakkoord enzovoort, een spijtige botsing, een dubbele moord. We werden door dood en miserie omgeven. Ik kan alleen maar zeggen, dat is het leven. Die graftak verdiende geen bloemen, nog kransen, omdat hij zich in zijn gelijk bleef verschansen. Ach, gaven ze vrede, maar één of twee kansen, bijvoorbeeld... Door met elkaar een trage te dansen. Ook wapenstilstand was dit jaar maar symbolisch, omdat onder andere hij een m**bol is. Nochtans ben ik zeker geen antisemiet. Dat vind ik best behoorlijk hypocriet. De regen viel continu op onze koppen. Oké, het ging inderdaad niet meer stoppen. We werden klets om niet te zeggen zeiknat. We zijn het zat. We zijn het spuugzat. Wie niet vochtig werd van regen, liep best om november heen. Als het begint te regenen, ja, dan ben je natuurlijk voor een stukje machteloos. Alles viel een beetje tegen. Het is geen wonder dat ik weet. For me, it's like the drop in the emmer who's totally full. Hoewel het soms wel op het nippertje was, waren de waaghalzen weer vreed in hun sas. Het stakingsrecht was ook voor niemand niet fijn. De NMBS springt best onder een trein. De nieuwste muziek kwam uit de tijd van toen. Die film was Permastink op zijn bazoen. Hij heeft voor een enkel band gadget gespaard. Hij maakt iedereen gelukkig, daarom is het waard. De ene trad in en de ander trad af. Staatkundigen kwamen en gingen in draf. Intussen ontliep dat mens wel elke straf. De openbare omroep schaft dat af. De Novemberjaanse regen was zo bruisend als Parijs. Ik vind dat te plat, maar het moet kunnen. Deze terugblik daarentegen stopt abrupt na dit refrein. Het is jammer dat het zo moet eindigen, maar